Wetsers zit met 3 buitenlandse bedrijven in de finale van een prijsvraag om de algengroei in het moerasgebied de Everglades in de Amerikaanse staat Florida op te lossen. De eerste prijs bedraagt maar liefst $10 miljoen. En dat is net verneerd. Het prachtige natuurgebied, bekend van de mangroves en de krokodillen, wordt slim bedriegen door fosfaat en algengroei. Het water wordt al wel filteren, maar dat is lang net efficiënt genoeg en zorgt ervoor dat de Everglades verdroegje. Het grote verschil is dat onze techniek veel compacter is en goedkoper is. En dat maakt het dus mogelijk om meer water te gaan behandelen, zodat uiteindelijk er ook meer water weer terug kan stromen naar de Everglades toe. Kern van de uitvinding is om bij help van een filtersysteem en het gebruik van rustkerrels de fosfaat uit het water te halen. In de tweede omgang van de prijsvraag is dit hier een proefinstallatie gebouwd in Canada bij een grote mar die toch een te hoog fosfaatgehalte dichtgroeit met algen. Geen makkelijke omjouwing, met min waar en sterk wisselende temperaturen. De installatie van Wetsers kwam daar 4 wij als beste uit de bus. Op een gegeven moment kregen we een modderaanval. Er kwam heel veel modder binnen, want het was wat warmer geworden. En eigenlijk alle teams werden teruggebeld van je systeem raakt verstopt. En ik kreeg een telefoontje, je mag beslissen of je komt, want je hebt nog geen problemen. Dus ik hoefde niet terug te komen. Wetsers en de andere finalisten hebben nu in maart 2020 om een zuiveringsinstallatie te bouwen bij de Everglades. Corving is er wist van dat de bij Wetsers ontwikkelde methode grote invloed heeft bij de oplossing van de algengroei in oppervlaktewater over de hele wereld. Als we dus kunnen laten zien dat we dit ook kunnen opschalen en dat het ook werkt, denk ik dat over de hele wereld toepassingen zullen zijn van deze techniek. Daar heb ik geen twijfel over. Dus dan zien we overal in China, in Amerika en Europa zien we dit soort installaties verrijzen. Dat zou hartstikke mooi zijn natuurlijk. De winnaar van de wedstrijd wordt in december van 2021 bekendmaken.